Mijn naam is Ricardo, ik werk aan een chatmodule voor het Mobile Net Platform. De afgelopen weken heb ik gewerkt aan een chatmodule voor zowel de webversie als de mobiele versie van het Mobile Next platform. In de huidige versie kun je nieuwe mensen toevoegen door een lijst van contacten te openen. Daarbij kun je dan zoeken op alle gebruikers in het systeem. Je kunt nieuwe mensen toevoegen door op hun naam te zoeken en dan krijg je zo'n autocomplete met een icoontje, een avatar. Als je dan een gesprek met een persoon opent, krijg je die onderin in een lijst van pop-ups zeg maar, te zien. Die kun je ook sluiten en openen. Om zeg maar, je werk te kunnen voortzetten binnen Mobile Next. Als je dan berichten stuurt door deze real-time naar het contact gestuurd, omdat het Firebase gebruikt. Het werkt ook in de mobiele versie, momenteel als een losse app waarbij je chats kan openen en nieuwe berichten kan sturen naar die persoon.